taakstraf voor Max Verstappen. 2 dagen taakstraf gekregen. Wat vond je van zijn reactie? Kon het? Nou, duwen tegen Ocon? Volgens mij heeft hij het totaal niet... Hij had helemaal niet het idee dat het kon gebeuren. Nee, want anders kan hij nog wegkomen waarschijnlijk. Hè? Maar hij deed dat dit nooit. Nee, ja, maar je rekent er toch op, als je iemand inhaalt, dat ze ook even ruimte maken. Ja, tuurlijk. Ja, dat doen schaatsers ook, dat doen wielrenners met achtervolging. Dat hij hem even parkeert, die Ocon. Nee. Maar die ziet hem aankomen. Uit zijn raam zo? Ja, kom maar, man. Het is wel een regel in principe dat je als achterblijver... Roep jij die gozer tot orde? Nou. Ah, joh, maar die Ocon, man, die hou ik met mijn smart nog bij, man. Het is godverdomme helemaal geen autorijder, man, dat. Nee. Die steen onder zijn gaspedaal. Ik had hem een poffert op zijn neus gegeven. Ja. Ik had volledig begrip voor de reactie van Verstappen. Ja, natuurlijk. Hij had hem van mij voor zijn bek geslaan. Had jij dat gedaan? Je had hem een poffert gegeven? Nou, nee, maar iedereen die in de sport zit... Ja, en die vooraan ligt en zo'n belangrijke race... en die dan de nek omgedraaid wordt door zo'n achterblijver... dat roept woede op. En ik begrijp niet dat die automobielsport dat niet begrijpt. Nee, maar hij reed geniaal weer, hè? Man, wat die gozer aan het doen was. Ja. Inhaalmanoeuvres, het sloeg allemaal nergens. Maar als die Ocon 3 rondes achter ligt... Zit je dan ook op Formule 1 race officieel? Of? Nou, 1 ronde. Hij werd gelapt. Hij wilde dus weer zichzelf ontlappen. Daarom deed hij het, had hij het over. Ontlappen? Ja, zoiets schijnt dat te heten. Tenminste, maar hij heeft nu nog 2 rondjes erbij gekregen, toch? Ja, uiteindelijk kreeg hij rijdt nu nog steeds die Ocon. Is daar nog steeds. Ja, maar... Ja, het is onbegrijpelijk dat zo'n knutselaar... dat die zo'n Verstappen tegenhoudt. Terwijl, het maakt mij niet zoveel uit, die autosport. Maar ik heb dit toevallig gezien en dit vond ik heel... Ja, ik vind het geweldig. Een man die in de auto niet eens kan parkeren... die noemt dit een knutselaar, weet je wel. Dat zijn altijd van die dingen. Dat gaat ook allemaal nergens over. Nou, ik wil deze vogel wel eens een Land Rover in Amsterdam zien parkeren. Ja, dat gaat er niet lukken, die ook kon hebben begrepen. Nee, want dan gaan al die piepjes af. Ja.